Het boek Verloren oorlogskind, schreeuwt door Thomas Sietsma, gaat over het verhaal van zijn oerpaken en beppe Berend en Jeltje Bakker. In de oorlog hadden ze met gevaar voor eigen leven een Joods jonkje in huis hellen die er min ontdaan wie. Vanaf het moment dat ze hem heen ziet er onder de wonden en krentenbaard hier eigenlijk. En dat is echt heel besmettelijk en gevaarlijk uit. Dus toch, ja, wij moeten naar een dokter. En Jarl Ruijnen, de huisarts, komt net helpen omdat het een groot probleem is. Dus toen ben ze naar Boetenpas gaan om naar de trein naar Grijs. Ze moesten naar het grote ziekenhuis staan en moesten worden geholpen. Maar het was levensgevaarlijk, want de Duitsers die broeken natuurlijk de trein als hun vervoer. Dus zien maar twaalf aperen, Jeltje Bakker, wat de man weer, en Hilde Bakker, de oudste dochter van het gezin. Maar ze gingen los van elkaar in de trein zitten met Harry erin. En zien afspraken van stel dat de Duitsers van de ene kant binnenkomen, wat geven we het aan? Dan zien ze toch van als ze van de ene kant binnenkomen, geven we gewoon rennen. Ze 4 keer in die trein en dan meteen eruit. Maar wat ze dienen is natuurlijk, als ze controles dienen, dat doen ze nog steeds natuurlijk. Of tenminste de conducteurs, komt van 2 kanten natuurlijk binnen, zodat het in voet ging gaan. Toen in ze aanpraat van als dat gebeurt, dan gooien we hem gewoon nu eruit op hoop van zegen. Want alles mag gebeuren, maar hij mag nooit in de handen komen van de Duitsers. Die dokter toen hem hielpen, want hij werd besneden als Jood zijnde. Dus natuurlijk echt, ja, zodra dat zeggen we dat natuurlijk gevaarlijk. En die dokter die kwam bij het eer van mijn oerbeppe en die zei van, je doet een goede zaak, moedertje. Het gaat om Harry Davids, die tijdens de oorlog geboren is in Amsterdam en daarna de eerste 4 jaar van zijn leven bij Berend en Jeltje in Engwierm wennen had. Zelfs werd er daar niet meer van. You know, whatever the family tells me now, this is all part of helping to fill the picture for me. But unfortunately, I have no memories of it all. There are some photographs, you know about the photographs of some of the children that were taken here. I remember the pictures, but I don't remember the actual event. De ziektocht begon met de omke van Thomas, Harry Kooijenga, die het verneemd is naar Harry Davids. Toen ze hem vonden en naar Amerika zoen, was Thomas zijn omke slim ziek. Dus toen kwam toen eigenlijk gewoon vragen van, had ik nog wel gaan of net? Of, wat vind je het? Toen zei hij, vind het maar gewoon. En dus dan kun je me nog een filmpje sturen en vertellen het in ieder geval. En daar had ik in ieder geval een verhaal bij. Dus toen had ik mijn broer mijn naam. En waarom ik toen voor het eerst zeggen, had een filmpje insprutsen met zijn trein die ik stuurde. Maar toen zeg ik al dat kreeg ik geen reactie. Dus toen ik heel afschiet namelijk van tevoren dat ik al toch van ja, dit is de 6e week. Dus. In de laatste jaren pakken we in en mijn broer en ik, omdat we betiet bij Romszoen verlenen naar Nederland. En toen bellen mijn hij, toen kreeg ik ontschreven van een omke is overleden. Dat is precies dat in die weken gebeurt. Dat is natuurlijk zeg maar, stel dat je een film over schreeuwen, dan zouden ze zeggen van ja, dat leidt festival van de oren, dat was gewoon net aan. Maar die had gezegd dat gebeurt. En ja, dat houdt een extra laag op het boek denk ik nog. They went every Sunday 2 times to the church because Berend was a very Christian man. So this is the grave of Berend Philip Bakker, born in 1899, died in 1967. Jeltje Bakker-Woudsma, she was born in 1907, 2004. Ja, het meest spietig is dat ik die datums voorlees, is eigenlijk dat Harry kwam in 1968 waarom uiteindelijk de moed eigenlijk verzamelen om ze te kunnen bedanken. Dus ruim 20 jaar na de oorlog. En hij kwam van Berend en Jeltje om ze te bedanken die nog steeds in het huis waren en per maand te wie Berend overleden eigenlijk. Dus als Harry vraagt van wat is het meest spietige, most painful thing is that you never could say thank you to Berend, your savior, right? Exactly. Het is belangrijk voor Harry om toch het boek van Thomas het hele verhaal te weten. Not only for myself, but to pass this information on to young people, to be educated, to understand the things that happened, what happened, why it happened, and why it did not have to happen.